daar waar ik net voor aandacht aan besteed. Voor mij was het ik min of meer geaccepteerd van dat is zo lang lien, daar komen we nooit meer achter wat het was. En dan komt hij in één keer maar de herontdekking van een totaal verjitten molentype. Nou, dat is echt onwaarschijnlijk. Ja, dat was een bijzondere ontdekking. Een rietsel is opgelost. En ik had het woord die hier toen in een holle hand zei van wat had dat wist. Geweldig. Ja, dit is echt een jongensdroom komt uit en ja, dat is genieten. Ik vind het echt geweldig. Dat weten we dus nou, dat er vroeger 10 aan van West binnen, misschien wel honderden. Die ben, nou, ik denk zo rond 1800 ben ze roemloos ten onder gegaan. En helemaal vergeten. En we moeten nou gewoon zorgen dat we deze weken met z'n allen als gek aan het werk gaan om stemmen te winnen. Nou ja, toen ik het in Bos gespeeld, dus ik keer tot snel stemmen. Hè? Maar weet je wat het mooie gewoon is? 90.000 euro, daar kunnen we gewoon voor bouwen. Maar dan moet de moderne techniek van de computerstem met het oude motor weer in de lucht hebben. Ja, dat zie je zeker, dat snapt het. Nou, ja. Nou ja, we gaan ervoor met z'n allen. Kom op. Dus dit, wie de moenen die jou in die oude geschriften zeggen? Uiteindelijk wel, ja. Ja. Nee. Kom maar. Dit is eigenlijk de belangrijkste balken van de molen. Hier komt aan de voorkant het Wiekenkruis en aan de achterkant komt de stut. Dus dit is van belang, ja? Dit is een hele belangrijke balk. Ja. En wat is nou de balken die we boeten zeggen? Dat is deze. Die helemaal naar achter, van voor naar achterin. De langste? De langste, ja, en daar luidt erop. Dat is de basis van de molen. Want hoe lang is die? Die is precies 10 meter. Serie is net zo moeilijk. De molen krijgen, heeft ik al je hulpmiddelen voor. Je gaat al je op inkracht. Maar sneeuwen hebben we naar buiten gebracht. Dat is even een oververhaal. Maar dat is klaar. Ja, ik denk dat we een balk buiten gebracht hebben van 800, 900 kilo. Ja. De roeren, de wieken, die zijn 6 meter lang. Dus dat wordt een redelijke grote molen van zijn type in ieder geval. We hebben nu een vlaggenmast in het land gezet, van 5 meter hoog. Hij wordt 6 meter hoog. Dus vanuit de tuin zie ik dan die vlaggenmast staan en dan denk ik, jee, maar daar zullen dan 4 van die mooie witte zeiltjes. Ik denk dat het heel mooi is en ik denk dat het indrukwekkend is om hem te zien. Ja, met dat scheprad, ja, ik zie er wel naar uit. Ja. Vernatten is gewoon een probleem voor natuurgebieden vaak. Dus we krijgen ook al vragen van andere natuurgebieden. Wanneer gaan jullie bouwen? Ja. Want wij willen hem ook. Ja, dus dat is, ik denk heel nuttig, denk ik dat die kan zijn. Ja. Dit is de kans om nou te bouwen. En dan is voor u natuurlijk gesneden koek, dat hout aan de bliksemjeer heen brengen. Wij serie. We zitten bij de laatste 7, dus we zijn een heel eind. Als we winnen, winnen we 90.000 euro. Dan kunnen we bouwen. Wat we nu nog nodig hebben, zijn stemmen. Dus mensen kunnen op www.molenprijs.nl ons vinden. De staartjasker, linksbovenaan. Stemmen en wij gaan bouwen. Tot snel mee tolenboer is stemmen. Er zitten verder helemaal geen verplichtingen om vast. Alleen nog die stem, die hebben we nodig. Hij heeft zelf wel stemt? Jazeker. Ja. Goeie. Goedemiddag. Daar op je. In de minuut. Wat ben je aan, man? Ik let de honden even uit, hè? We hebben een rondje.
we komen krijgen dan van vakantie. Aha. Zo. Juist. Waar ben je mest? Nou, in de buurt van hier, Dwingelo. En hoe lang ben je in Putwest in Dwingelo? Eerst hebben we daar even zien, was leuk. En doen een week aan thuis. Maar ik zit ook wat in de muziek en nou ja, doe ik daar een week aan dan. En nu ben we dan Joert weer om, omdat ik het weekend ook wat voortmaak. Wat voor muziek dan? Ik zit wat in de stemmingsmuziek. Ik ben als eenmansorkest op het heden praten, maar ik wil als duo, als de Salinas. Brulaften, dwarfsfeesten, ja, eigenlijk van alles wel, hè? Personeelsfeesten. Wat is nou echt een succesnummer? Als je die speel je dan... Nou, we hebben hier wat Lien hebben een cd'tje opgenomen als de toenmalige Salinas. En toen gingen we betrekker weer naar huis. En dat het nou, haast zuur, ja, een hitje, dat vind ik altijd een raar woord, maar dat heeft het landelijk wel aardige dingen. Oké. Heel simpel versje, maar het pakt heel makkelijk op. En wie gaan op de trekker weer naar huis? En pro de voortwijs. En trouw dat versje heb ik nog aardige dingen met het hele land heen, dat is een beetje. Tot aan Tilburg en weet ik het wat al, ja. Oh? Ja. Zie je dan ik fans? Ja, er wint wel mensen inderdaad. Die wel bij een heel groot evenement altijd deze wedstrijd, zeg maar. Hoe viel dat? Ja, dat viel wel goed. Ik bedoel, het is dan mooi dat mensen dat waarderen kunnen. Ja. Maar dat is wederzijds, hè? Dat vinden wij natuurlijk ook, als ze er wel binnen. Ja. Zie je dan ik vrouwelijke fans? Of? Waar is ze? Ja, ik wel.